Op 1 juni begon de simmer nevens de meteorologie, dus nevens de wakende. Joet begon de simmer nevens de kalender. En het wie geen simmer. Wat, het neek soms zelfs zo'n nacht van de maan. Met hoorsbuien, je riekt bij mij in Haas, maar ik op orenplakken in de provincie. En een tolle woordentaan van 8 uur oud voelde in Sint-Hustenveen 38,5 millimeter. Wildst bakken net via de kamers 1 millimeter. Grote verschillen. En het zou eerst ik net weer droeg worden. Wel, de komende dagen staan in teken van de jest een inzinking in deze simmer. Joen, misschien nog een beetje ruim, maar vlug of aardig vlug wordt het dan droeg. Vannacht, ik droeg waar, temperaturen vannacht zo'n 14 graden. De wind west-zuidwest, matig en vrij krachtig. Morgen beginnen we met droeg waar. In de middag vanuit het westen en zuidwesten maar staat gewoon ruim en lichte ruim. En de temperaturen morgen zandje en 19 graden. Maar wat wichtiger is, de wind zuid-zuidwest. Krachtig onthut krijgt zij zo'n een duidelijke waarschuwing van de watersport. In het kustwaardgebied misschien betiden was warmer. Ik die waarschuwing natuurlijk. En dat blijft ik zat, dat droegen waar. In de jontijd, in de nacht maar zijn we rein. Dan zetten we terug naar sneeuw. Ik kan daarmee betiden rein en licht rein. Soms even een droege periode. En de temperaturen op sneeuw samen bij de 16 of 17 graden hinnen. Een koele dag. En de wind nog altijd een krachtig onthut. Dus de waarschuwing van de watersport blijft staan. En de windrichting zuidwest. Manje betekent rein en zo'n 16 graden. Tieze een buiken, de zinnen erbij en zo'n 17 graden. Maanje droeg waar, de zinnen erbij en zandje misschien wel 18 graden. Nou, dan knapt het weer wat op. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.